we go. Snel. Oké, in ieder geval is er geen tijdslimiet aan verbonden, dat scheelt. Oké, dit gaat al goed zo. Wait a second. Waar zijn we? Ja. Dus, we gaan daarheen. En vandaar. Oh, oké, wacht, we moeten het eerst dan zo zetten, ja. Waar is het intro 3? Oké, dat is goed, intro 4. Ziet er ook goed uit. Intro 5. Ziet er ook goed uit. Portland Y West. Alright. Union Station. Reverse Point. Wat? Oké, we moeten een rondje maken of zo. Oh wel. Wow, hoe is het nog zo ver? Gaat toch goed? Ja, dit gaat prima. Ik denk dat we via deze moesten. Is dat mogelijk? Ja, nou ja, maakt niet uit. Oh wel. Rigby Yard is the largest in New England. All signals and motorized switches between Scarborough and the Union Station area are controlled from this tower. Wacht even. Wacht even. Moeten we wel naar de tower kunnen kijken. Dit is een brug met beleiding onder de brug. Dat is best knap. Ik zie nog steeds geen tower, maar oké. Okay. Boeie. Oh, we mogen 40. We moeten er echt weer inkomen. Oh, dit ding maakt wel ziek gebruik. Een graafplaat. Nou, dit zesde onderaampje. That's original cavalry cemetery on the right and expansion off to the left. Oh god.
All right. Doing good. Intro 4, intro 5. Sprague Energy owns the oil terminal on the right. There are several other terminals farther downstream along the south bank of the Four River. Ik vind het wel cool van die gewoon informatie. Weet je, ook weer handig voor mijn geogesser dingen. Een beetje remmen. Oeh, dit ziet er mooi uit. Het water in dit spel is niet al de best. Oh, we mogen ineens maar 30. We're coming up on Portland Y. Sprague Energy recently acquired the facilities on the right, including those frame-supported membrane buildings. We gaan weer veel te langzaam. That's great. Alright. Ja, we moeten hier naar links. Ik hoop dat hij goed staat. Ik denk het wel. Ziet er wel zo uit. Oké, we mogen wat harder. Ik vind het standaard missies wel leuker dat je niet zo'n tijdlimiet hebt. Dat je gewoon een beetje rustig kan toeren met je trein. Holy hells, wat is hier aan de hand? Union Station is just ahead. The historic building was demolished in 1961, but it was recently rebuilt from the original plans, thanks to donations from local companies. That's nice. Maar wat was er mis met die weg? Oké, nu is het wat beter, maar de auto's vliegen nog steeds. Oké, moeten we hier stoppen? Waarom? Oh, speeding. Oh, crap. Ik kan niet verder naar de volgende task. Zo. Nou ja. Oh wel. Oh, we zijn er al. Shit. Ja, we halen het wel, hoop ik. Ja. We hoeven het op zich met de voorkant niet te halen. Nog wat iets verder. Alrighty. Zo hè. Right. Oh, moest er nog 0,3 verder. Oh wel. Oh, dit ziet er cool uit. Maar, waar is Union Station? Want het enige wat ik zie is een platform. That should have been enough time to take some pictures. You can uncouple the coaches now. Right. Easy. Nee. Zo. Run around your coaches on the adjacent track, recouple the other end of the train. Okay.
Ja, we moeten een looping maken. Loop die loop. Alright, center player. Ja, kijk, we gaan zo heel. Oh, wat? Nee, dat is niet goed. Denk ik. Wow, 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 wow. Speed limit. Rigby 10, Rigby 380, just cleared east switch. Rigby tower, I've reset the switch for track 2. Reverse and run around the train. Alright. Pop, pop, pop. I'm not doing that bad. Dan moeten we weer reversen. Oh, gaat veel te snel, gaat veel te snel. Hallo. Maar ik ben niet zo onder de indruk van Union Station hoor. Okay. Don't bother. Ik vind het best wel een leuk, een simpel scenario, maar wel gewoon lekker, lekker chill. Lekker chill. Ja, we moeten misschien een beetje remmen. Dit ding remt niet totdat je het boven de 80 zet. That's pretty amazing. Right, boom. There we go. Clear the west switch. You can proceed forward and couple the end of the train. Press tap to pass the red. Top. Yeah. Approved. Die vooruit, die los en go. Alright. Ik ben geen treinfanaat, maar ik vind dit wel een hele mooie trein. Oké. Okay. Ik heb geen idee hoe lang we hiermee bezig zijn. Ik denk niet zo heel lang. Misschien 35 minuten? Valt mee. Nee, korter toch? 20 minuten. Oh shit, dit gaat niet goed. Kut. Ik was totaal niet aan het opletten. We hebben het gehaald. Nee. Oh wow. Oh, dat was heel noob. Oh mijn god. Het laatste stukje. Oh wel.
Oh well. What the fuck? Oké, we proberen het de volgende keer. Nou ja, gaan we gewoon verder. Ik bedoel, alles ging goed tot het laatste stuk. Deze zit ook 30 minuten, dus die doen we de volgende keer. En dit zijn de moeilijkere missies. Ja, op zich valt het wel mee deze. Deze is 90 minuten. Oké, in ieder geval bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. En hopelijk kunnen we hem dan wel voltooien. Ja, dat is een beetje jammer. Maar oké. Dus tot dan.